Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Wie wordt beugd met de carnaval? Stel je even kort vuur links van mij. Tom Marie Sterk. En ik ga je het carnaval je viert ter vuur en nog weer in de carnaval. Allee, en John? Ja, John. John van den Berg. Maar ik moet zeggen, normaal wil ik niet jagen, maar mijn dochter kwam op een gegeven moment op vasten op een steeds. Ze zei, pap, is die je voor je normaal? En wat wordt het schoon. Ja. Prachtig weer. De zon, de lui zin. Ja. Het wordt gemütlich. Niks overdrijvends op zo'n gewoon. Wie vroeger, Ja. Jans gemütlich. Nou, wat ik gemerkt had, en dat had iedereen natuurlijk gemerkt, en met carnaval is je weer iedereen woolwarm, iedereen houdt zin erin. Ja. Nergens opstootje of egal wat. Niks, van alles niks. Geweldig. Schön groepen. Wat? Ja. Zeker. Maar jullie houden natuurlijk ook 3 jaar tijd gehad bouwen om alles vuur te bereiden. Ja. Maar ja, geweldig. En dan natuurlijk de complimenten aan het Jessie Spin en de Marvin Huppels. Ja. Van der Bouwel, die door zelf zingde het Friedrichs Vuurde Carnaval bij ons in de carnavalsuitzending worden. Die twee waren super. Nogmaals dank daarvoor. En dan hebben we meteen het brugje geslagen naar het item van u, want ja, der Bouwel is er dialectvrij natuurlijk, voor die lui die dat nog niet wisten, was John, voor de lui die dat nog niet wisten. Zou er lui die dat nog niet wisten? Weinig. Nee. Kijk, toen had ik Kerschot 2 vereinen. Dat verein Kerkgodsplaat. Maar ja, dat klinkt dus zo normaal, weet je wel. Die doen Kerkgodsplaat. Ja. Maar onze verein is en met nog een Jans aparte naam, Der Wouwel. Der Bouwel. Wordt de naam van dit zie ook weer bijgehuurd. En ja, dat Wouwelen, dat huurt een beetje erbij. Ik zal hem dadelijk nog even erbij pakken voor de lui die hem nog gemist hadden. Der Bouwel. En van de 4. Drie vastelovens zie je doen in Kerkrot. Der Bouwel Ja, en dan had ze nog bij de Burgerlus. Burgerlus, ja. En uiteraard van de Kerkrotse vastelovens. Ja. En ik moet zeggen, je waltig schön dat dit nog op papier besteed wordt. Ja. Ik ken lui die sparen hem. Ja. Ja. Wat staat te gebeuren? Wem mag ik het woordje even? Voorhand Godzijdank waarom op ons normale tijd, de tweede samstig in maart, onze Bouwelovend, onze dialectovend, waar ons schön moederspraak centraal drin staat. Ja, en we weten natuurlijk allemaal wat er gebeurd is. Wel, niet, en op een gegeven moment toch weer niet. En ja, op een gegeven moment dan kiet u natuurlijk nu hetzelfde gevoel wat al die carnavalsjaren jaar hadden. Ja. Toch? Ja en nee. Nee, vertel. Ja, in die zin, voorhand waren we een normaal jaar. En nee, voorhand afgelopen jaar in de september hadden we toch een dialectoven kunnen organiseren. Voorhand wel gemerkt dat voor vaste lui hadden moeten missen, omdat we op een ander tijd in het jaar zoeken. Ja. Dus daar hoffen we eigenlijk wel van, waarom terug op de oude plaats in het jaar, dat we ook waarom je het bekende gezicht die we in september je meest hadden, dat we dan nu in de maart waarom zien en dan ja, verdarven waarom. Ja, dan ziet het toch waarom zo uit. September, snap ik, die worden natuurlijk op vakantie, hoor. En daar waren lui bij, die durven het er nog niet. Ja, oh ja, ook dat. Ja. Die is, dus hadden vroeger zo je van, noem ik kan er van de sofa afkomen. Ja. Het is niet meer zo wichtig. Nee, inderdaad. En wat dat betreft natuurlijk blij dat de ganse boulevard, beloof maar zeggen, tussen aanhalingstekens open is. 18 maart, dat is al snel, wat? Dat is over een dikke 2 weken. Ja? Dan gaat het los. Locatie? Het Westhuis. Het Westhuis? Waarom het Westhuis? Midden in Kerkgewijs, we proberen de locaties die we in West hebben, om die jedes morgens in ander uit te zoeken, daarmee ze ook liet zien wat ze best en wat ze steeds. En deze keer zitten we in het geografische hart van Kerkgewijs. Dus het moet Jans gemakkelijk zien dan Jans of Luus West te vinden. Ja, dat is ook een fantastische locatie. Ook, Ja, absoluut. De andere niks zijn hoor je daar natuurlijk. Staaterhoes, Eitseltref, noem maar allemaal op. Hè. Niks ten ogen daar. Maar ja, het Westhuis. Een fantastisch miljoenenproject waar ze bij wijze van spreken met een knipje de deuren kan laten sluiten. Ik noem maar het wat. En dan had ik het over de schuifdeuren. Ja. Et cetera, et cetera. En een grote zaal. We kennen Jansje lui.
kennen vergeten over het programma loslaten al? Of zijn ze van voorwaarden? Ja, ik kan het niet sagen. Du bist in ieder geval, dat zum Beispiel Tamara... Tamara Hotzelmans en de Hans Hirsch... die juntworm Kroevenworm in de rollen van het Beb en de Scher. En wie is het Beb en de Scher? Ja. Ja, moet ik komen kijken zetten zo. Het zijn er twee die zijn met je getrouwd. Ik nam maar dat ze veel van je hadden, den ze schoeben op je. Dat kennen ze ook goed en dat kennen ik, maar ben ze ook van je hals. Nee, was ik liep, dat snackt zich zo. Was ik liep, dat snackt zich. Ja. En ja, zo'n zeggen, zo'n beeld zal opgeroepen werden waarom. Waarbij het Beb toch zegt wel aanwerpen om een set te doen. Ja. En zo gaat dat dan los. Wie wil ik er niet op Nee, wie gaan er niet op in. Dat is trouwens geschreven dan nu door Maurice. Maurice Henze. Ja. Ja, Maurice is natuurlijk ook een lovend dialectwonder. Waar? Ja. Die schrijft Beuger, Leedjer, Stijgeneeltje, nu leider, waar je stopt ermet. En dus ook ze met een treuntje op de bühne staan. Maar ik heb begrepen dat ze uit Stijgeneeltje gewoon nog blijven bestaan. Ja. Oké, ja, wist ik niet. Ja, dat stemt. Dus dat je nog wel samen op vastelovend vieren en zo. Ja. Als vastelovendsgroep, samen als spasclubje. Ja. Maar niet meer optreden. Ja. Ja, nou, dat is toch geweldig. Dat blijft die cultuur niet dat je wel staat. Hij houdt er door wel de vastelovendszeding waar. Schön. Een dik exemplaar wordt deze keer, hè? Poffer, dikkie zagen, kent ze niks van zagen. En dan werden nog schön hoes en hoes gepraat, de hoes niet. Ken ze maar bij de sleurs halen en bij de beuk en weet ik wat overal, waar. Ken ze hem overal kregen. En ja, John, toch even terug naar dat moment dat uur naar het gemeentehuis jut, waar. En die wou overhandigd aan de burgemeester, waar. Ja, wie is die traditie eigenlijk ontstaan? Dat is ontstaan dat er juist soms zat voor vergaderen op deze maaien. En die vergadering op een gegeven moment baasde er je nog van. Ideaal moment om op het eind van die vergadering in hoogstand van ze vuren die aardse bijen. Ja. Na handvuring pauze. Alle wethouders en voor Zunter, voor Vuijenhoofstrop, het secretariaat en de bodes die zorgen voor een pastetische en dat café. Ideaal moment. En zo is dat ontstaan. Een jaar 15, 16 geleden. Ja, geweldig toch? En dus voor de beeldvorming, John, hoeveel werk zit hij? Nou, dit had een jaar op de plank gelegen wat ze verdig was. Ja. Dat noem ik de museumhoesjaaf. Die ligt dus nog erin. Ja. En toen natuurlijk, dat is dus, nu kwam die niet in 21, in 22. Nu moest ze dus naar 23 gemaakt werden. Alle adverteerders even doorlopen van Loester, zo. Dat is gebeurd. Alle artikelen actualiseren op datums. De VVKW houden tussen een jubileumjaar, dus die houden ook een hoofdveranderingen. Ah, vandaar dat de dikkere uitgave is. Niet dikker wie anders. Hij is 40 plaats. Oh, shit. Ja. En we houden natuurlijk offertes losgelopen, waar? Ja. En jedes jaar moeten die duurder. Het papier wordt duurder. Ja. En alle kosten moeten duurder. Dus dat is nu een oesjaaf. Dat kennen we niet van zeggen dat we in de zwarte zalen komen. Dus in de roe beland. Ja. Maar ja, goed, dus dat betekent dat men het niks moet doen aan de prijs van de advertenties. Maar ja, we hadden dat nu niet willen doen, want die houden dat zwoer je nog alle nu. Ik vind dat dit... hij mag wel een beetje gemeenschapsgeld. Hij mag wel gesubsidieerd worden, vind ik. Toch? Brengst du op een idee? Ik zal kijken waar ik dat kan inbrengen. Nou, ik kan dich wel naar de richtige persoon brengen die dat voor dich kan regelen. Goed, maar nu niet alle neu komen waar. Nee, flauwekul. Maar ja, er werd immer gezegd, voor alles is een putje. Dat moet alleen nog wegwezen. Juist waar. Ja. En het is cultuur, waar. En het is cultuur. En juist daarom zei ik, daar moet een putje voorzien. Hè? Dus ergens, here or there or everywhere. Dat programma, van het gaat al een beetje goed van het programma. Kunnen we het tip van de sluier verder oplichten? Ja, we willen natuurlijk proberen om een beetje af te wisselen. Dus enerzijds een stukje tekst die ons
eigen met je lieder, je schrijven hand en die ze aan de lui willen overbrengen. Dat kennen je dicht, dat kennen je geschichten zie je. En voor hand dit jaar ook weer met je leuk. De zon had het graag al aangehad, voor hand het Pep en de Cher als act erin zetten. Voor hand dan even bij, hand voor oren bouwelvriend die op dit moment actief is. Daar had je gezegd, ik wil het meer wie alleen maar je schrijven. Ik wil dat vertellen op een speciale manier doen, waardoor je het kleurdruk kunt. Dan even bij zin voor deze keer over de Peulje jangen, voor zin naar Orge jangen, voor zin naar de Vrunge jangen van Uggerplat. Omdat dat ook een Ripoarisch dialect is, gaat wie als Kerkruis. Ripoarisch, dat kunt het magische woord werden, maar dat werd gesproken bis aan simpelwel Bochs. En volks te verjezen. En dat is het zo ongeveer. Dus, En Kullen. Och, natuurlijk ook. Ja, dat is jij om stoos op ze zien. Dat is echt waar. Ja. Dus dan hand van je vrouw en die zal een stukje invulling aan het programma geven. En dan hand voor, ja, dan had ze meteen een ganse ander richting in het programma zetten. Je is toch je angels beleven. De Ugger stadmuzikanten, die moeten nog een keer door zitten krijgen. Dat moet er een keer heen duwen, want die hadden een keer live gezien. Die jongen die zijn geweldig. Die zijn echt goed. Apropos muziek, zo'n avond is natuurlijk niet alleen maar vertellen. Ja. Daar huurt er een stukje muziek bij. Natuurlijk. En voorhand, ik krijg gewoon wel je nu die affiniteit met muziek hand. En die repertoire moelen. En die ook nog repertoire moelen. En die zijn afgelopen november voor de eerste keer bijeenkomen in de voormalige protestante kerk op Schevemet. Ja. En die nemen zich nu de muziekziepschaf aus Schottel. Ja. En die hebben ons beloofd voor komen naar u. Voor komen met kerkgruidse liedje. Ja. En voor zorg je dat er nog je stimmung drinkt. Ja. En voor het geval dat er niet bij dat is, zeg het maar even op. Schottel. Schottel, ja. Ja, dan vinden ze wel rasmuzikanten in hart en nieren die zich bij pakhand en... Oder maar direct denken aan Schweiermam je bakken, Schweiermam die smaak. En ik Schottel, ja. Ja. Maar zo kan ze nog veel meer bedenken, want het Jot Semmer zou ze er ook aan kunnen koppelen. Het Jot Semmer, dat was ook leuk. Heel leuk bandje. En Lu hoe de Jot Semmer zit ze ook in de Auschottel. Wie zei ik dat nu? Lu hoe de Jot Semmer zit ze in de Auschottel. Ja. Ik kan ze niet van maken. Ja, maar een beetje cryptisch, dat kan je er nu denken. Ja, you know. Maar Jotelui die een beetje bekend zijn met het plat en die artiesten volgen, die wisten wel wat Auschottel is. Maar dus nog niet zo lang geleden opgericht inderdaad in Schevemet, of op Schevemet, eerste optreden je weer. Ja. En dat was jouw uitje vallen aan, niet begrijpen. Ja. Maurice Henze speelt er een rol in meegaan. Maurice had het dingen geschreven, dus waar. Van het Tamara en de dingen wat die van Sharon Bab. Dus de afde keer dat er een stukje voor Dun geschreven had. Ja. Want hij had ook toen die bedjeschicht die je schreef. Ja, had hij geschreven, ja. Dat schreef alles, hè, Maurice. Maurice Toppie, joh. Jongens, vertel, nog bijzonderheden waarvan ze zegt van, hey, dat willen we nog even kwijt. Ja, jeder geval, het gaat op en neer, waar. En een laag en een troon, dat zijn wichtige dingen. Weet je, ik zei immer, ik ken Lü. Lage Tronen. En ik ken Lü, wenn ze dan het kriechen, meent ze dat ze lagen zijn. Dat die emotie, dat die lagen liggen zo kort bij je. Ja, dat is super. En ik kan niet nog vertellen dat er Jacques Hermans, de aannemer Jacques Hermans, alias de Hothuizen. De Lee Hothuizen. Die had dus wel bij mij aan de deur gestaan. Ja. Met een blaadje met je aantekeningen erop. En je zei van Luster, lees dat en scant ze daar je met. Stond dus wel je weg, wel met je door. Ja. En dan lezen we dat. En dan voor een soort co-schrijverschap leg ik toch een literair thuisje erover. Ja. En dan werd dat een komische geschichte. Dat werd dus ook deze keer waarom je dan. Ja, dat is zo schön. En er werd je zaad, ik ben ook op een moment bij ons met plat geschreven. En in het begin denk ik, dit is niet goed. Er hoeft natuurlijk niet ieder woord in het dictionaire op te zoeken, want het moet ook gewoon spontaan uit de hand komen. En van andere zijde, ik wie meer dat ze schreef, wie best dat ze was.
met dat dialect. Ja, Dat stimmt natuurlijk ook. Ja. Ja, kijk, communicatie waar, moeilijk met contact maken met Ja. dat is wat voor willen. Ja. En dat wel voor die sport, wel los over leven, waar. Laten we nog eens even memoreren, John. De Wouwel had veel meegedaan op dat gebied. Hè? Het spel, noem het maar. Hè? Ja. Het Memory-spel. Het memory-spel met de Kerkruidser Ja. erop. Het placematje. Ja, Wie noemen we dat nu eens op het platte placematje? moffelenmatje. Het moffelmatje, wat op scholen moest krijgen. Dus Voor handworm dialect ja had, voor de vastelovend. 3 lessen per basisschool. Ja. 7 van de 10 basisscholen, ik keer zo aan met je daar. Schön. Er worden 340 kinderen die met je daar aan doen, groep 5 en 6. En wie worden de reacties? Vertel ons het over. Ja, dat is eenmalig. Kijk, als zondag vrijwilliger, Ja. we waren met 12 vrijwilligers Ja. nog erbij. Waar. De oude 3 opa's en 12 zondag. Ja. Die stond voor die klas en zit met die kinderen aan de jang. Zit er met 12 man dan door? Ja. Nee, verdeeld over de school. Voor de scholen. Ah, oké. Ja. Ja. Kijk, had er maar een groep kinderen bijvoorbeeld. En dan had er door 2 bezig. Die werden geleerd, dat zijn stagiaires. En je leert. Ja. Aangeleerd en ingeleerd. Ja. En iedereen die dat deed, die merkt wie weinig kinderen nog met platkallen. En voor mij is dat dan een motivatie. Een motivatie om te zeggen, kijk, dat maakt het gerade zo wichtig, dat vuur, dat toont nu alle nu. En hoffentlich spierder dat het je terug de professionals werd overgenomen. En ook dat, had ik begrepen, werd gesubsidieerd. Want ook dat is cultuur die net daarvoor jou. Ja. Mag ik de woordschaal even erop Ja, inhaken? ich wollte sagen, als Beispiel, da hast du die Idee, van ich hou da 2 Gruppen op Basisschule de Schakel, Karl-Hei Heiles. In eine Gruppe van 21 Kinder sprechen er nog 4 plaat. Poeh. En in de andere groep van 17, 1 kind. Ja, En dus- dan merk je dus wie nodig het is, dat we proberen met die kinderen te kallen. Met die kinderen jetzt te doen richting die vaste lovend. En het schöne wordt dat, voor wat ze niet zouden verwaarden van, zouden die ons wel überhaupt verstaan? Want we hebben natuurlijk ook kinderen in de groepen zitten die wel een kerk wonen, maar niet uit kerk komen. Die andere familiemitglieden hebben. En die worden genauso enthousiast wie ons eigen kerkruidser kinderen, waar de oudere misschien of de opa en de oma wel nog een beetje plaats van kunnen. Nu, gebied wel de eerlijkheid te zeggen, ik ga even op het Hollands, ik had tot en met de lagere school ook immer Nederlands gesproken. Omdat ze vroeger zaten... Dat was vroeger zo. Ja, dat was vroeger zo. Als ze Hollands moest, dan had ze, wat betreft de Nederlandse taal, met ontleden en dat en bla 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 bla. Daarna ben ik jans vlot platjo molle. Omdat ze ook op school jongen plat, hoe het smoelen en bla bla bla. En dan vond ze overal van alles gaat op. En uiteindelijk is door, ja, en hoe is het al jans mengelmoes, want ik ga collega's uit mijn streek zitten, en ben ik gewoon allemaal. En ik ben geboortig van Egelsel en ik woon in Kerkroo West. Dus dat is mishmash van, maar Ook ja. dat is cultuur. de zou ze het net willen missen. Ja, ook dat is cultuur. Dus als maar je zitten en er zitten lui met iets in moelen en dan weet ze niet waar ze ervoor hand. Ja. Of de vingers maar vlagen ervan op Ja. omdat ze plat moelen. Wat? Ja, dat is het zo. Dat is het zo. Maar ook tussen de allochtone kinderen, waar, die worden enthousiast. Nou, de beste allochtoon der plat moet ik zeggen, is de Abdul op de Eukerstraat. Dus Ja. waar mijn broer, wie toen de allereerste keer binnenkwam en hij zei, schöne kerel, wil je het bestellen? Ik denk, hè? Ja. Geweldig. Maar goed, alles is mogelijk. Mannen, waarom moeten de lui op 18 maart Noordwijshoes komen in Kerkroo-West om naar de dialect van de Wouwel... Wat moet hun triggeren om daarheen te komen, John? Vertel. Of Mark, vul maar even. Maar het maakt alle nu zo uit, wenn ze hier plat huren. Wenn ze zelf plat spreken of willen spreken. Of nog jij willen leren van Of nog plat. jij willen leren. Ja. Of nog zwiervoet. Weet je wel, Jans, lang geleden hebben ze het plat gesproken. Het kan nu kaarten bij mij besteld uit Amsterdam.
Die wonen al 40 jaar in Amsterdam. Ik hoor je zeggen, maar dan moeten ze een keer een kwartje Ja, goed zeggen. zeker. Ja. Maar dan kindfamilie mailtje, luister dan en dan is in het dialect. Ja. En die jelden een keertje, bestellen een keertje. En dan komen ze gewoon, normaal komen ze maar nooit meer. Waar? Naar het zuiden. Maar dan gaan ze nog een broerwijswijsterij, dan komen ze een weekendje sloffen. En dan komen ze dingen. Ja. Dat ligt in, dat is van die. Dat is die moederspraak. Moederserven. Dat kunt van binnen ons. Ja. Ja, en dat leeft. En dan is ons spraak natuurlijk als ripuarische spraak. Je bent zo lekker saftig, zo leef, zo schoon, zo warm. Du moest nog saftiger bij mij, dat moet ik eerlijk zeggen. Ja, maar en dan had je het nog niet eens over het vuilsterplaat. Kan ze nou, joh. Ja, voor jij is er nog blijven. Dat is nog 50. Ja. En wat Jans wichtig is, Ja. John hadden Jans aantal wichtige dingen aangehad, maar het is ook gewoon gemütlich. Du sitzt bij je, du hast oriëntiert wat ze alle neu schön vingst. En daar bist du dich mit aan beschäftigen. En of dat nu te zien is, of het te huren is, of dat ze dich met in een Norber of met in een vriend of vriendin, wat ze met kunst doet, dat is wichtig. En ik zei, de laatste zit, de drehen ze hem de verwarming af en daar hast er eerst het zijn zelf verdiend. Is waar. Dat is waar. De geest Noordwesthoes, daar is het met een paar honderd binnen is het toch lekker warm natuurlijk, wat? De Driense verwarming af en hast zo een juile verdiend op een avond, wat? En is nog een juile hier niet meer, maar is nog een wichtige dronk. Entspannung. Du werd je voor je lezen, een gedicht of een geschichte. En du moet signeren lassen werken. Want du krijgt geen beelden erbij, die moet ze zichzelf erbij maken. En als spraak is het zo vol met beelden, die komen wel een regen verloren bij die. Regen knalt. en dan kies je dus dat de zit te lachen alsof het boven zit ze kriesje. Ja, de lachen de dings, de ontploft zo meteen. Ja. Ja, mag ik nog Gertrud toe te voegen of zes verhandeld? Ja, komt. Ja. Bestel je geen kaart, neem contact op met Enne van der Wouwen. Wat kennen we de kaart? De kaarten zijn te krijgen bij de drukkerij Scheurs, bij de Buk-Kerk, bij het bloemenchef van het Tamara, in het Westhoes en bij ons bij de Wouwen Mietje Lieder. Los ons het huren en kom en je neest van de avond. Nou, dus als 5 plaatsje wordt ze kaarten kan krijgen en als ze slecht erbij is, dan zeggen ze gewoon aan de buurman of aan de buurvrouw of aan de kleinzoon, jang me een keertje hoor. Maar kost een keertje, kan we dat zeggen? Ja? Kost een keertje maken. 10 euro. Ach, dat is niks. En daar is nog weer mocht erbij. En ja, zelfverstandig. Ja, Jood. Dat drinkt ze er niet nog 2. Dan is ze voor 15 euro een schöne avond. Ja. Zo ongeveer wel. Ja. En bij die 2 bliet. En bij die 2... Nee, ja, nou, in de pauze drinkt ze nog wel even. Dat ben je toch af, hè? Jawel. Ja. Het programma aan zich is leuk, John. Ja. Jawel. Is, en heel zon, weet je wel. Een stond voor de pauze. 3-4 stonden na de pauze. Nu kennen ook de bouw erop rechnen. Over 11 is ook echt sluis. En dan kan ze nog naar boebelen. Boebelen wie ze wil. En de lui die naar bed moeten, die je naar bed. Ja. En tegenwoordig huur je dat ook duiker van vroeg naar oven beginnen. Dan kan je de vroeg naar bed willen, vroeg naar bed. En de andere dat kant is het. Heerlijk lekker lang. En dan lang. kan je trouw bewaren voor die lui die met de bus hier moeten komen. Want die arme lui wie de stroms nerveus. Wenn het 5 minuten Supergoed, Mark, wat ze door aanholt. Nu aan voor alles gezegd. Geweldig schön. Ik wens je een schöne avond. 18 maart, Westhoes, dialectavond van Rauwel. En adieu. Bedankt.